doe de deur open en je moet hem maar net schrikken. Nou, dus hier ben ik mee begonnen. Gewone popjes en dan was ik de popjes, ik was de kleintjes en ik maakte ze weer nieuwe skelkjes en nieuwe moetsjes. Van echt die moetsjes, van die popjes. Nou, dat het al die jaren mee begonnen is. En ben je ook ermee begonnen? Omdat ik dat heel mooi vond. Ja, wat wie dat en hoe jong wie je toen je begon? Hoe jong ik ben? Nou, ik ben wel 30 jaar. 35 jaar, nou, dat valt een popkedel. Kom haast maar. Nou, en maar ik mocht het heel graag aan die vlieg. En dan weer ik wel eens gewoon, nou, die en dan ik wel een pop en dan hingen ze dat jet. En dan kwam dat jet. En ja, en dan van het ene komt in het oren. Nou, dat weer dan bij een café in Koer. Oh jongens, daar zijn nou, deze popjes. Ik ga nog meer en dan maak ik nog maar even bij een trap op naar boven. Nou, dit is mijn verzameling van boven. Daar kon ik geen plak meer voor. Ik trek net hiervoor. Nee? Nee, want ik vind ze al die mooi. En ik ga al die rode handen aan. Ja. Praat je dan bij de poppen? Nou, dat weet ik eigenlijk niet eens meer. Nee, maar praktiseren van hoe maakt dit nou en hoe maakt dat nou en wat moeten ze aan haar. Zo. Kom je hier nog vaak? Ja, ik zou wel gauw nog eens even trot look, ja. Ja, dan maakt ze nog wel even best eens aan. Daar kwam mijn dochter maar thuis. Oh, ze zei, mem, ze zei, nou ga ik hem heel mooi binnenwandje en dan had ik vroeger zelf ook inline. Nou, en dat is, ik zei, ik dat model, dit is ik alle jaren oude stof hier ik weer van in kregen. Zei dit ik een heel oud kwarken. Toen waren we bellen, ze waren huis in Wuddem leeghellen. En dat spul, ja, dan werd bellen. Ja, vader en moeder zijn overleden. En we hebben nou wat spulletjes en had ik nog wat voor jou. Ja, nou, dan werd het dat weer ophellen. Als er wat is, dan, dan denken ze wel aan mij. Maar eens had je ook geen plak meer, hè? Ik heb ook geen plak meer, net. Nee. Maar en hoe zorg je dit voor de toekomst? Weet je dit heen? Ik weet het net. Ik weet het net. Wat zou je ermee willen? Nou, dat het een goed plakje kreeg. In een museum of? Nou, zoiets, ja. Zoiets. Maar ja. Ja, wie het al leeft, dan waren het en de ben praktiseerde er heel oors over. Maar ja, die hoegen ze net? Hm? De ben hoegen ze net? Nee, echt net. Nee? Nee. Die hebben net het virus van mem? Nee, echt net. Nee. Maar ze brengen ze wel, hè? Ja, als ze wat zorgen, dan komt het hier nog wel even bij, hè? Als ze wat zorgen. Hoeveel poppen ik ga? Oh, ik kan het hem net vertellen. Maar er is alles in, hè? Er is alles in.